We hebben vandaag de eerste echte dialoog met de Raad van Kinderen. We zijn in Breda gestart met de Missing Chapter Foundation, de Raad van Kinderen. Omdat we heel graag willen dat we met kinderen en vooral kinderen in een hele open setting spreken over wat grotere maatschappelijke problemen en opgaven die we hebben in onze stad. De focus van vandaag ligt op kinderen in armoede en vooral gezinnen in armoede. Hoe zorgen we nou voor dat armoede eigenlijk niet erfelijk wordt? En hoe zorg je dus voor dat je ook de aandacht hebt voor kinderen in armoede, zodat die zichzelf goed kunnen ontplooien? Kinderen zijn natuurlijk de stem van nu, maar ook de stem van de toekomst. En zeker in gevallen zoals armoede, dat gaat ook heel erg hen aan. Dus het is ook belangrijk dat we weten wat zij daarin belangrijk vinden en wat zij nou als mogelijke oplossingen daarin zien. Ik vind het heel erg dat armoede bestaat. Iedereen moet gewoon de kans krijgen om leuke dingen te kunnen doen. Het is zo fijn dat kinderen nu gewoon meedenken over hoe kunnen onze klasgenoten, onze vrienden en vriendinnen, die niet zoveel geld hebben, toch meedoen. En hoe kunnen we er nou voor zorgen dat die ook echt een beroep gaan doen op dit geld. En de spullen krijgen die ze nodig hebben om het leven te leven. Mijn idee was dat er in plaats van een voedselbank een meubel en een kledingbank komt. We hadden een soort van kortingspas voorbij de winkel, zodat je, dat zitten dan 100 euro op en dan kan je voor kinderen die in armoede leven, kan je dan gewoon eten kopen. Kinderen hebben mooie inzichten gegeven. Ze hadden het echt over openstaan voor elkaar eigenlijk. En vertrouwen hebben en vertrouwen ook genereren bij de ander. Dus dat was een heel mooi inzicht. Wat voor eigenschappen zou zo'n persoon dan moeten hebben om goed met jou te kunnen praten? Je moet open zijn, je moet goed kunnen luisteren. En je moet ook slimme verbeelding hebben om dingen goed op te kunnen lossen. En ja, ik denk dat we daar heel veel mee kunnen en heel veel mee moeten. Het was een ontzettend mooi gesprek, heel waardevol, maar nu moeten we hem gaan vertalen. Hoe gaan we het gebruiken? En daar hebben we dezelfde kinderen nog even heel hard bij nodig. Als je vandaag was gaan nadenken om meteen in de oplossingsmodus te schieten en te zeggen, oh ja, dan moeten we dit doen en dat doen, dan gaat dus de kracht van die kleine inzichten gaat verloren. En dan ben je eigenlijk weer vervallen in je eigen volwassen patroon. We zijn allemaal kind geweest en deze kinderen zullen allemaal volwassen worden. Dus jongens, we moeten bij de kinderen beginnen en ons oor te luisteren leggen bij kinderen. Zodat we de samenleving gewoon een stuk mooier kunnen maken.